Het weggespoelde gedeelte van de onderhoudsweg aan de voet van de Afobakadam is volledig hersteld. Staatsolie zegt in een persbericht dat door de zware regenval in het afgelopen weekeinde een klein stuk van de weg was afgekalfd. De herstelwerkzaamheden zijn op maandag 24 april direct begonnen en op dinsdagavond afgerond. Bij het herstel is de afwatering aangepast om het vele regenwater makkelijker af te voeren en de kans op afkalving te verminderen. De onderhoudsweg vormt geen onderdeel van de hoofdstructuur van de dam. De integriteit van de dam is voor 100% gegarandeerd, wat ook wordt bevestigd via reguliere monitoringsmetingen van SPCS. Rabinder Parmisser en Gregory Rusland vroegen gisteren in de Nationale Assemblée om de situatie zo goed mogelijk uit te leggen aan de bezorgde samenleving. In een interview zegt Parmisser dat op basis van verkregen informatie geen groot gevaar zal zijn in de komende dagen. Maar er zijn een aantal zaken wat grote vragen hier opwerpen. Namelijk, hoe komt het dat daar een zwak plek is, niet op andere plekken en dat soort zaken. Wat is er daar beneden gebeurd? Is er iets wat we op de foto's niet te zien is? Allerlei technische verder onderzoek is nodig. Daarom hebben we gevraagd naar een second opinion. Maar het is goed dat we van de gelegenheid gebruik hebben gemaakt om over algemeen, los van die scheur of whatever, wat we zien op de foto, over de dam te praten. En stuw meer. En wat bleek dat er veel meer aan de hand is dan we tot nu toe gesproken hebben. Over de hulpdammen, over de goudwinningsactiviteiten, hoe ze dicht bij de dam benaderen. We hopen niet dat ze al in de hulpdammen zijn. Ik hoop het niet. Ja. Want er is ook gesteld, dat heb ik ook aangehaald, van stel je voor dat de mensen een goudader in de dam vinden, wat dan? Parmisser meent dat er eigenlijk een initiatiefwet moet komen die ervoor moet zorgen dat geen andere activiteiten rond de Afobakadam plaatsvinden. Dit is nodig om de integriteit van de dam te kunnen waarborgen. Als goudwinning en dat soort zaken dicht bij de dam en andere activiteiten. Hoor. Anders gaat men denken dat ik tegen goudwinning ben. Ik ben niet tegen goudwinning, maar het moet geordend plaatsvinden. Ja, toch? En de andere aspecten van het meer, van olie en allerlei zaken, maar zeker ook, er was toch afgesproken dat we nu en gelijk na 2022 alvast de overheidsdiensten, de scholen en overheidsgebouwen naar hoger gelegen gebieden, ja daar gebouwd zouden worden, maar we zien geen enkele beweging in die richting. En in een goede communicatie met de lokale autoriteiten toch? Ja, ik zou zelf zeggen dat we de Gramang ook betrekken, los van de kapiteins, de basjas, etc. Ja, dat we in goede communicatie met de lokale gemeenschap die stappen wel gaan moeten nemen. Parmisser denkt op basis van voorspellingen door weerdeskundigen dat delen rond het meer vaker onder water zullen lopen bij zware regenbuien.